bij deze aflevering van Slow Motion op Watersport TV, op stoom. In de vorige aflevering zagen we dat de voorbereidingen werden getroffen voor het bouwen van de vacuüminstallatie. Zo werd de pomp opgehaald en werd er geshopt voor onderdelen bij de bouwmarkt. Slow Motion heeft veel meer zeil dan vroeger. Samen met de nieuwe, dieper stekende kiel zorgt dat voor hoge krachten die de constructie aan moet kunnen. We gaan een nieuwe constructie maken van licht en stijf composietmateriaal. Door met vacuüminfusie de epoxyhars door de vezels heen te trekken, komen de vezels heel dicht op elkaar te liggen en voorkomen we verzwakkende luchtinsluitingen. Door vacuüminfusie wordt de constructie nog lichter, nog stijver en nog sterker dan wanneer we handmatig ieder laagje zouden plakken. Afgelopen week werden er ook in Delft voorbereidingen getroffen voor de bouw van de nieuwe kiel. Mark en Tim werken samen aan het ontwerp van het composietplan voor de kiel. De kiel wordt gemaakt van koolstofvezel. Deze vezel is ontzettend sterk. Per kilo is het wel 17 keer sterker dan staal. Het gebruik van koolstof maakt het mogelijk om de kiel lang en dun te maken. Dit is gunstig omdat hierdoor het gewicht laag geplaatst kan worden en er een efficiëntere kielvorm ontstaat. Omdat vezels enkel in één richting belast kunnen worden, moet er goed worden nagedacht over in welke richting ieder laagje gelegd wordt. Om dit goed uit te kunnen rekenen, wordt gebruik gemaakt van programma's zoals SolidWorks. In de werkplaats gaan we beginnen met het opbouwen van de vacuüminstallatie. We voorzien de tafel van goede stevige poten. Ook plaatsen we onder de tafel een extra balk om doorbuiging te voorkomen. Zo ontstaat een goed stevig werkblad, welk tevens waterpas wordt geplaatst. Nu kunnen we beginnen met het reviseren van de pomp. Naast een fikse schoonmaakbeurt zullen ook de nodige onderdelen moeten worden vervangen. We beginnen met het demonteren van al de losse onderdelen. Om al de vette rommel los te weken, spuiten we de pomp in met ontvetter. Hierdoor lost al het vuil en het vet langzaam op. Met een oude lap kunnen we nu beginnen aan het schoonmaken van de pomp. Dit was een hele klus. Eenmaal schoon kunnen we de pomp weer gaan opbouwen. De draden hebben we voorzien van nieuwe teflon tape, zodat deze goed afdicht om lekken te voorkomen. Bij gebrek aan vervangingsonderdelen maken we zelf van PVC-stukken een nieuw vaatje. In het harde kunststof tappen we draad, waarna we de oude slangpilaren kunnen hergebruiken. Zo ontstaat een mooi nieuw vaatje. De pomp plaatsen we onder de tafel en kunnen we nu gaan voorzien van elektra. Ook bezochten we deze week onze sponsor, Jachthaven Atlantica. Deze maakte voor ons één van de onderdelen van de pomp weer gangbaar, de vacuümklep. Benieuwd hoe we de volgende keer verder gaan? Kijk dan snel weer naar Slow Motion op Watersport TV.